stevels. Het land versupt in de regen. Wurms komen boven. Muis en mol verkruipen hogerop. Doe trekt zij terug met modderpoten. Tussen de bomen van de Westerhudden hangt zware regen. Het rookgedien van inkeer. Gedachten zien. Doe dools door het land op mogere stevels. Bij knevelde dampolden. Tot knijden in de drek. Thuis brandt de kachel. Nog 7 sloten voort. Mooi. Hey Ara, doe geeft ook les, dus dat nogal, in T2 aan onder meer vluchtelingen, denk ik, asielzoekers? Ja, zo ik begon in Groningen nog met vluchtelingen die kwam via Humanitas in beeld. Ja. En ik ben een paar jaar terug in Amsterdam echt weer opnieuw begonnen met lesgeven aan vluchtelingen, ben niet altijd, ik ben bijvoorbeeld ook experts die hier werken en zo. Ja. Uit allerlei landen en dan 1-op-1 les wie stel, dan kan je lekker opschieten en dan is het veel beter in beeld wat oppikt wordt en wat niet. Ik heb mensen uit alle landen eigenlijk. Ja. En 2 jaar terug ben ik ook aansloten bij 2 toolinstituten en dan was het wel groepslessen. En dat waren in één geval veelal Syrische vluchtelingen. Ja. Ja. En is het dan ook wel over, want dat liet me toch ook wel weer een onderwerp, want die lopen hun toes ver achter zich. Ja, dat komt zeker aan bod. Ja. Achtergrond qua cultuur ook. In die groep met Syrische vluchtelingen kwam ook voor anderen bij een vrouw uit Senegal, nog Irakees. Nou, dat biedt mooie mogelijkheden om gesprekken te openen. Hè, van, nou, wat wordt er in je land aan eten doen en zo, en hoe ga je dat? En vertel maar aan elkaar, maar in het Nederlands vertel me. Ja. Dus dat is een onderwerp wat iedereen kent. Er wordt iedereen wat over verteld kent. En dat gebeurt dan iedereen is trots op zijn afkomst. En dan is het een gesprek. En het gesprek is weer dingen doen aan tolverbetering en zo. Ja. Nou, op dit moment met corona komt het niks van lesgeven natuurlijk. En bij die 2 instituten ben ik op dit moment weg weer, want ik ben niet gecertificeerd. Oké. Ik heb wel een lesbevoegdheid, bijvoorbeeld in Nederlands, maar ik heb geen NT2-certificaat. En ze maken me een bepaald contingent niet gecertificeerde docenten aannemen. Dus op een gegeven moment wil dat weer op voor mij. Dat is wel schande. Ja. Ger, ik wil hem nog een stukje muziek. Misschien eerst hem even introduceren, dat nummer. Ja, dat nummer dat is Zondagmorgen. Dat is, ik ben geïnspireerd door Chris Christofferson. En die draaien dat vroeger altijd. Johnny Cash, Chris Christofferson. Nou, zei ik elke nacht op televisie, dat ben mijn grootste held. Ik heb er nog nooit van gehoord dat Anje zei van, die Chris Christofferson, maar gaat niet. Dus ik heb een keer, dacht ik van, ik wil toch die stijl, zeg maar, waar ik vroeger mee begonnen ben, wat ik als straks heurst, zo ben ik begonnen met gitaarspelen, wil ik toch een keer wat mee doen. En dan ook in het Grunners, een voor mezelf. En er kwam zo Henk Scholten, die had me beld, wilst wel bij mij in 2 deuntjes een programma en wilst wel als gast wezen. Dus ik populair metnemen. Ik zei, nou, ik wil wel komen, maar dan wil ik ook wat nice maken, want ik heb al een zetje niks meer doen. En daar heb ik dat nummer geschreven. Over de zondagmorgen. Hier in Oppersum. Ik vond hem zelf wel geslaagd. En Henk kreeg er wat troon van in zijn ogen. Of dat nou van ontroering was, of dat het er beroerd van werd. Dat word ik nooit. Nee, maar ik vond het prachtig. En ik heb dat nummer ooit keer gespeeld op radio. Dat was Douw bij Henk. Ja. En nu weer. En gisteren, nou even zeg maar. Ja. Heb ik er even, daar moest ik wel even weer verzitten. Want het was wel een beetje leuk. Ja. Ik werd wakker op zondagmorgen, ik wist net waar ik haar, maar alles deed me zeer. Het biertje voor ontbijt smokt zo goud, dus ik nam er nog een weer.
Dan struine ik de kaasten op zuid om mijn schoonste voelen weer de shirt. Was het oud gezicht en deed me horen en strukkelde van trap naar je dag. Die geest vol smookt, daar dachten we met sigaretten en luidjes dat zelf kon kiezen. Trok mijn biertje los en zag een luidje buiten voetbal zien al kwam uit thuizen. Stak de stroten over en rookte ze naar geur van soep en vlees, dat stond te sudden. En het broog me weer om naar waar ik ooit haar maar al lang vergeten ben. Zondagmorgen over Strootsen. Was ik nou maar doen of stond? Want er is wat met zo'n zondag. Dat is die een zo'n vuist en loon. Valt je seconde naar de stam. Zo alleen, zo stil als steun. Van sloop de stad op zondag. Zondagmorgen over het heim. In de park zag ik een voerder met een lagen kind, wie schommels die doorheen. En ik stopte bij de zondagsschool en lustte naar de luidjes die zo zong. Ik kon weer en voor angst hoorde ik eens om de kerkklokken luiden. En de echo die klonk door als een gewone droom, de droom die ik ooit had. Zondagmorgen over Strootsen. Was ik nou maar doen of stond? Want er is wat met zo'n zondag. Dat is die een zo'n vuist en loon. Valt je seconde naar de stam. Zo alleen, zo stil als tuin. Van sloop de stad op zondag. Zondagmorgen over het heim. Want er is wat met zo'n zondag. Zondagmorgen over het heim. Du weißt, ik ben een ontzettend groot fan van Johnny Cash. En ik hoor natuurlijk de invloeden hoor ik erin. Dus ik vind het ook prachtig. Dus ik begreep die troon van Henk wel. En het valt me wel op, hè. Dat is toch wel voor. Ik weet niet of dat alleen nog met Grunnigs is, maar misschien is toen een antwoord op bij Aarde. Is het vooral de Grunnigers die volk schrijven over landschap en onze grunnige tol? En is dat iets Grunnigs of is dat, geldt dat voor alle regio's? Gerdy schudt al van nee. Ja, Limburg, Rowanese. Ja, dat is zo. Ja. Of Amsterdamse toren, de Westertoren. Ja, is dat toch wel iets van? Het is heel natuurlijk om dicht bij je afkomst, bij je roots te blijven natuurlijk. Hè? Dat ken je, de omgeving ken je. En dat ben dan een onderwerp die eerst voor de hand lijkt misschien. Limburg, ja, Rowanese, zei Ger Reinders natuurlijk net zo. Ja. Maasakker. Maar kijk, in principe, veel Grunnigers die schrijven in de Doord wel dicht bij de grond, bij het landschap. Ja. Ik doe dat zelf in de Doord ook wel. Iemand als Willem Tjebbe Oostenbrink uit Zuid-Heuren bijvoorbeeld doet het ook veel.
En toch, als je dan je in die teksten verdiept, dan is het niet alleen maar even een gedichtje over het landschap of zo. Hè? Maar er zit veel meer in voor. Maar dat is even een ander niveau. En je moet de Groninger volksoord denk ik een beetje begrijpen. Dus zover die er is natuurlijk, hè? Want we zijn allemaal mensen met elkaar. En je moet vooral geen mensen in hokjes doen eigenlijk. Hè? Maar die dingen die dan specifiek zijn voor Groningen en provincie, ja, die hebben bieden droogvlak. En als je door je verdiept, dan zie je toch weer gewoon iets universeels. En door zit dan de waarde in en de betekenis. Ja. Is toen dan een voorbeeld van of een ander gedicht voor ons aan? Ik heb wel wat anders. Of het nou een voorbeeld van wat universeels is of zo, dat durf ik niet te zeggen, want dan heb je heel wat pretenties opeens. Ja. Ik zat wel te denken van, kijk, ik mag wel graag wat met tol spelen en zo. Ik mag wel graag dicht bij de grond blijven. Maar volgens vind ik bijvoorbeeld iets als dreiging of zo, vind ik ook wel interessant. En zoals in die teksten vind ik volgens de outcast, de persoon met die minderheid en zo, vind ik veel interessanter dan degene met wie het allemaal goed gaat, die succes hebben en zo. Ja. Dreiging, daar heb ik het gedicht voor opzocht. Dat gedicht heet Twee Droods. Bewegen door dit landschap gaat moeizaam. Met elke stap zakst verder voort. De klei gript hij vast om die enkels. Een klem die hij dwingt om die poot af te bieden. En dan dat hulden door de moorn. De stompen die achterblijven, doolden af in de modder. Gries wodder, gries bloed, dat storengaan helder wordt. En kijk in de spiegel. Door stijgst toe spiernoopend. Waar wilst heen? Wat wil zeggen? Met hart op de tong en die tong in 7 bochten. Die gestormel voldoet niet. Dit is niet meer die tol. Wist je voortlopen, voortstommeld, best stiekem verkropen. Nou moest kruipen om die oorsprong te vinden. Maar die evenbeeld spuit kool op de grond. Kan je het voet en vervolgt in de schemer. Een vreemde die snoeit achterholst. Nou, door zit voor mij dus dreiging in. En ook de vraag door identiteit, een zoektocht, waar hoor ik bij, waar kom ik weg. Ja. Eigenlijk is het een soort gespleten persoonlijkheid. Degene die achterblijft in de modder en degene die de ander voortlopen zicht. Ja. Die kennen elkaar nooit meer tegenkomen. Die kennen elkaar nooit meer bereiken. Dat is een beetje de gedachte die ik door in heb. Door twee droods. Welke drood, welk pad hoort bij die? Dat is de kernvraag eigenlijk.